Van joet als zo'n december stien de voorlichtingsvideo's van het Dokkinga College, Dalton Dokkum, Pro Dokkum en Noordwind College online. Vanwege de pandemie kunnen leerlingen van groep 8 en hun ouders de school net fysiek bezieken. En daarom hadden de school mij ook gezocht naar een oplossing. Dus is er het plan ontstaan om voorlichtingsvideo's te maken. En dan willen we natuurlijk zien van een platform van waar kunnen we dan ouders op één plak eigenlijk alle video's in één keer zien laten. En daarvoor hebben we mijnvolgendeschool.nl ontwikkelen. En vanuit YouTube ben daar dus de voorlichtingsvideo's van deze school te zien. Elke school had zelfs een invulling janken onder de video en ze bezocht om de school zo goed mogelijk deel te zetten. Op elke school zie je in de film dat iemand je meeneemt, dus door de school heen, en dan vertelt hoe het onderwijs in elkaar zit. Dus wat een kind en een ouder kan verwachten als hij of zij begint op het voortgezet onderwijs. Een onderdeel van de digitale voorlichting binnen online voorlichtingsjoen op 8 en 10 december. Ouders van de band kunnen inloggen op de website en zo worden ze vervolgens weer teruggestuurd. Dan kom je in een online woonkamer, spreekkamer. En daarin zijn mensen die werkzaam zijn op de scholen. Die zijn daar om de vragen te beantwoorden naar aanleiding van de films. Dus heb je vragen over bijvoorbeeld wat nog niet helemaal duidelijk was. Dan kun je online plaatsnemen. En wordt er zeg maar meer inhoudelijk verder gegaan op vragen die ouders hebben. Het coronavirus zorgt voor een enorme uitdaging. Want hoe is een school op een leuke en inhoudelijke manier online deel zetten? Toch had de situatie zorgen voor volle creativiteit en de school binnen erg tevreden bij de video's. Fysiek is natuurlijk altijd goed. Dat je sfeer proeft op een school en voor een kind en voor een ouder is dat erg belangrijk. Maar als ik zo kijk naar de films en ik kijk naar wat we allemaal met z'n allen hebben neergezet in deze korte tijd, denk ik dat we er goed in geslaagd zijn om elke school neer te zetten zoals we gewend zijn te doen. Net sinds de onzekere tijden hoop je de scholen, de band van groep 8 en haar ouders elkaar nog wel in het echt te zien. De maatregelen van corona bepalen natuurlijk hoe het verder gaat. Maar het is zeker wel de bedoeling dat we begin hier doedagen organiseren. Maar we zwaaien zeker voor een vorm dat we ook ouders nog een keer de sfeer van de school laten kennen. En dat ze echt een soort kijkje in de keuken krijgen kunnen.